70. Man, de rotzooi is het dan in Nederland. Ja, we worden van alle kanten aangevallen. De Engelsen sturen een vloot op ons af. De Fransen komen met een leger het zuiden binnen. En vanuit het oosten rukt Willem Plombeberend op. Met een leger van al 24.000 man. Het is echt een rampjaar. Ach jee, kijk nou. Lage longers in de piepzak. Hollands verdriet. Tranen met tuiten. Om erin te komen, maar bakken ellende hebben we nog voor de boel. De Engelsen die onze grens passeren. Bullshit. Het Franse leger komt er aanmarcheren. Merde. Oké, okay, dit mag een beetje naam hebben, maar nu voor de finishing touch, hè. Kom op, knal aan de doeltreffers. Onhardere scheisse. De Engelsen die onze grens passeren. Bullshit. Je hoort de Franse legers al marcheren. Merde. Dus we moeten de talen nog gaan leren. Merde, bullshit, scheisse. En steeds dezelfde woordjes instuderen. Merde, bullshit, scheisse. En blijven we als wij zo repeteren. Merde, bullshit, scheisse. In Den Haag zijn ze de kluts volkomen kwijt. En in zo'n geval moet er iemand de schuld krijgen. Dus wordt het volk opgehitst tegen de gebroeders de Wit. Ja, die in Den Haag belangrijke posities bekleden, maar het niet zo al te best kunnen vinden met de prins van Oranje. Boeien! Hey, wie ben je? Wat kan je doen? Ik ben de Saten. Wij zijn de Satertjes. We houden de boeien een beetje op scherp, zeg maar. Ja. Hé, hey, vind ik allemaal prima, maar mag ik alsjeblieft verder gaan met de tekst? Ja, kom maar op met die bommen. Nou, op de ochtend van 20 augustus 1672 worden de gebroeders de Wit vanuit de gevangenenpoort in Den Haag de straat opgestuurd. En daardoor oranje gezinden op een gruwelijke wijze afgemaakt. Ondertussen is Bernard van Gaal, de bisschop van Münster, beter bekend als Bommenberend, al meer dan een maand bezig met het beleg van Groningen. Onderweg hier naartoe heeft hij Drenthe en de Ommelanden leeggeplunderd. En nu bestookt hij de stad en de stadjes met genadeloze kanonnenvuur. Met kogels, brandbommen, stinkpotten. Ja, het is een rampjaar. Ai, dikke shit en ellende. Heerlijk. Weet je wat ze zeggen, man? Weet je wat ze zeggen? Ze zeggen het volk is redeloos, de regering radeloos en het land reddeloos. Maar je hoort ook andere geluiden. Neem nou Groningen! Die kon golven, piste ik hem gewoon uit.
Want we zijn vrienden bang. Want we zijn vrienden bang. Hé, hey, Zwaantje. Oh, hoor je het allemaal? Ik vond jou echt goed. Echt super. Oh, echt? Echt waanzinnig. Jij was anders zoiets slecht. Ja, of beter. Zo'n liedje. Zou de vijand daar nou echt wakker van liggen? Wakker? Nee. Het is wel een beginnetje. En zo gewoon te doen. Zo samen. Oh, je bedoelt met z'n allen? Ook. En het geeft me moed. Liedjes geeft me altijd moed. Mij ook. Zeg, Zwaantje. Shit, zo laat al. Ik moet echt naar huis. Zal ik met je meelopen? Voor het geval dat... De bisschop mij een bom op de kop gooit, zeker. Ik moet toch die kant op. Oh, toch die kant op. That's it. Ja, en het is ook mooi om te doen. Oh, zo samen bedoel je? Chappie. Ja, dit zijn echt twee. Die buigen de hoofd niet zo snel voor die bisschop van Münster. Bakkersdochter. Zwaantje Knol. En bierbrouwerszoon Tammo Tadema. Twee jeugdige exemplaren van een trots volkje. Ja, omdat ze misschien in het noorden zich de kop niet zo snel gek laten maken. Of omdat ze hier toch wat dapperder zijn, kan natuurlijk ook. Of omdat Pomme Berend niet de hele stad omsingelt, maar voornamelijk het zuiden bestookt met zijn genadeloze kanonnenvuur, zodat ze in het noorden weer op adem kunnen komen en voorraden binnen aanhalen. Hoe dan ook, de Groningers zijn zeker niet van plan zich zomaar te laten overgeven. Om de dooie dood niet. Ze hebben er nog half een duzie in. Ja, die Duitse bisschop kan de rambam krijgen. Hè? Komt de vuur. Wie denk je wel dat die is? Die prelaat. He, en we hakken hem in mootjes als hij komt, als hij komt. En we draaien hem tot bloed wordt als hij komt, als hij komt. En we hakken hem in mootjes, we draaien hem tot bloed wordt. We hakken hem in mootjes als hij komt. Zwaantje, als hij komt, zou jij... De bisschop, meteen. Gewoon een mes en hum. Ja, natuurlijk, jij niet dan? Mannenwerk. Mannen praat. Ik nam ze goed te graag in de bisschop met zijn troepen. Opknopen, pieren nemen, verkanonier tot generaal. Dat hele Westfaalse zooitje. Van dat schorum kan er geen één meer thuis. Was ik maar vast een hoge oom. Kapitein of kolonel? We zouden ze over de kling jagen. Laat hem verzuipen in hun eigen loopgraven. Ik zou medelijden met ze krijgen. Laat maar komen, ja, we koken ze het voort. Om te voorkomen dat het hier verdomme echt een zootje wordt. We hangen ze te drogen tot ze snakken van dorst. En we draaien al de bommen binnen het vol tot droge borst. Ach, ga toch weg, scheiklijster. Als die lui voor je neus staan, je huilend naar je mama. Jij zegt het juffershandje, als ze komen ga je in de hoek staan bibberen. Laat die lui maar komen, want de rapen die zijn gaar. Het bek staat al te koken. Ik ben niet reddeloos. Ik geef Groningen nooit op. Ik ben niet radeloos. Denk maar niet dat ik me stop. Beste beren met je stomme bommen. Ik ben niet redeloos, ik heb hersens in mijn kop, ik ben niet redeloos. Ik geef Groningen nooit op, ik ben niet radeloos. Denk maar niet dat ik me stop, beste peren met stomme bommen, peren, kom maar op. Is de beste, hij brouwt het beste bier. Dat laat ik niet pesten door bommen, beren, bier. Ik kom de stad naar binnen, zo waar als ik er sta. Dus als er een gaat winnen, dan ben ik dat met mijn vraag. Ik ben niet redeloos, ik heb hersens in mijn kop. Ik ben niet redeloos, ik geef Groningen een top. Ik ben niet radeloos, denk maar niet dat ik me stop. Beste beren met stomme bommen, beren. Beste beren met stomme bommen, beren, kom maar op. Beste beren met stomme bommen, beren, kom maar op. Beste beren met stomme bommen.
In het vijandelijke kamp is de stemming beduidend minder. Het beleg van Groningen schiet voor geen meter op. Ja, en die verrekte Rabenhout, AV de voerder van de Groningers, heeft de landerij onder water laten zetten, zodat het één grote sompige bende is geworden. Zie dus dan je kruidbare stroof trouwen. Het had Heinz Koksmaat in het leger van Bommen Berend en Willy, handlanger van een kanonier, destijds best een spannend avontuur geleken. Ja, en waarom moeder moest janken, daar begrepen ze niks van. Maar nu... Het eten is namelijk niet om naar huis te schrijven. Er is bijna geen eten. Ze hebben alles al leeg geplunderd. Er is geen koe, geen varken, geen dode oude geit meer te vinden. Die jongens, die zouden het liefst met hun blote knieën nog terug willen naar de heimat. Avonturier zegt dat ik me nog niet dood lag. Meer in de mouw dan in de kop. Papkindjes, halve zolen. Hey, beetje meer compassie alsjeblieft. Die jongens komen van ver. En dan, als varkens in de modder. Nou gast, varkens wil je dus echt niet klagen over de modder hoor. Het zootje aan het eerst als zwijn dat snert ruikt. Wat valt er nou te zoeken in dit veel te natte land? De modder komt al bijna tot mijn oren. Waarschijnlijk voor de Groningers geboren. Als vissen die naar adem liggen, happen op het strand. Wat valt er nou te zoeken in dit veel te natte land? Wat valt er nou te koken voor een leger in het land? Er valt maar weinig lekkers te ontdekken. Geen varkens die soldaten mager spekken. Of dikke carbonades met de moddervette rand. Wat valt er nou te koken voor een leger in dit land? In keuken zie je enkel kale vlekken. Die filtert in een soep van wortels trekken. Of bolle bonen bakken in een sterrenrestaurant. Wat valt er nou te koken voor een leger in dit land? Wat valt er nou te zoeken in dit veel te natte land? Wat valt er nou te koken voor een leger in dit land? Wat valt er nou te zoeken of te koken in dit land? Bommen Berend, bij je verstand. Klote zooi. Er moet toch iets te bedenken zijn? Een paar mooie meiden, dat wel. Thuis, daar zijn meiden genoeg. We hadden meteen moeten smeren. Je weet wat ze doen met deserteurs? Vuile shipbende. Schelden helpt ook geen moer. De bul. Weet jij iets beters dan? Dan schelden op de kapitein, de sergeant, de oorlog. Nee, die zwijnenvisser. Oké, wacht. Check, hij kan. Lammekak, hondenreet, druifscheet, ontplofte baviaan. Karpietbochel, apengaper, achterlijk gladiool. Poeh, ik kan wel aan. Ja, je bent mijn handlanger, hè? Van een kanonier. Je bent maar
koksnaad. Ja, jongen. Grote mond. Opstandig. Kan je even een klotenkarweitje opknappen in vijandelijk gebied? Heeft je moeder straks echt wat te janken? Ja, je mag nog blij zijn dat je niet overdag maar s'avonds op pad wordt gestuurd naar de boeren in Noordwesten van Groningen. Ik wil eieren, kippen, gerst, roggen, een pastinaak. En als je met lege handen terugkomt, dan snij ik je strot af. Je krijgt er soms de klusjes en je mag er weer op pad. Je bek houden en doorgaan, ook al heb je het gehad. Ze betalen je de slagen en ze schelden je verrot. En wie begint te klagen, ja, die schieten ze kapot. Kom bij het leger, kom bij het leger. Voor je maten ga je altijd door het vuur. Heb je niks om handen en je houdt van postcultuur? Kom dan bij het leger als een prachtig avontuur. Je ziet wat van de wereld en je krijgt ook nog soldij. Dus toen ze kwamen vragen dacht ik dat is iets voor mij. Ik had geen cent te maken en ik woonde in een grot. Ik had maar weinig keuze want hij hield me onder schot. Kom bij het leger, kom bij het leger. Voor je maten ga je altijd door het vuur. Heb je niks om handen en je houdt op van structuur. Kom dan bij het leger, dat is een prachtig avontuur. Als het eten klaar is, staan wij altijd achteraan. We zijn pas aan de beurt als ieder zat is en voldaan. Toch is er ook een kapitein die neemt het voor ons op. Want als er wordt gevochten, mogen wij altijd voor op. Kom bij het leger, kom bij het leger. Voor je maten ga je altijd door het vuur. Z'n handen en je houdt op constructeur. Kom dan bij het leven, dat is een prachtig avontuur. Wat Heinz en Willy en een paar andere sukkels niet weten, is dat er aan het Rijndiep een schip ligt, volgeladen met graan uit het Oostzeegebied. In de stad weten ze dat wel. En ook dat die schipper niet verder wilde, omdat er bij Aardewaarderzijl een groep vijandelijke legereenheden waren gesignaleerd. De vader van Zwaantje Knol, de trotse bakker, is een peer van een vent. Maar lopen wil hij al te best. Dus gaat Zwaantje mee. En Tam, de zoon van de bierbrouwer, die dat als een uitgelezen kans ziet om zich goed in de kijker te laten spelen. Als Koene Ridder. Als beschermer van een jonkvrouw. De beschermer? Hallo, ik doe het maar naar mijn broek, man. En een mut gerst binnen te halen voor de brouwerij van zijn paard. Maar er gaan ook nog een paar pottenkijkers mee. Kan wel eens funest zijn voor de vrijerij. Hoe dan ook. Daar komen de twee groepen samen. In het donker, aan het water. Je ziet geen steekje, ik heb kletsnatte poten. Ja, nog wat harder zeg. Bij ons rustig wijs waarom ik dit weer. Nou, één verdwaalde mond met een musket en bang! Overkomt jou niks. Daar, kijk dan, shit! Oh, bukken, plat. Eind, kijk daar. Ik zie er wat bewegen. Verdomd, Willy. Daar, vooruit. Verkenner zonder vijand. Eerder een boer of zo. Misschien heeft hij wel varken. Varken? Nee, Sunshine, die ons de weg kan wijzen naar zijn varken. En als je niet wil, gaan we gewoon een beetje prikken. Kijk daar. Ik zie waarachtig ook een meid. Sturen de wijven nu al op ons af, moet je behoorlijk radeloos zijn. Nou, één Groninger meid is al beter dan 10 mestvalse papzakken. En dan komen de Groninger kerels ook nog. Mag ik met je grote zus mee, jochie? Moet je mijn zakdoekje lenen, huilenbal? Doe je het al in je broek, doe je poep? Schijt je op bagger, piepo. Hij moet
Moentje, nou kijk je die sukkels, de lijken ze slonden te schil van de strook op zijn pis. Wat zouden ze drinken, hun lijken die stinken alsof ze vannacht uit de gracht zijn. Moet je kijken, moet je horen, moet je kijken, moet je horen. Laat toch naar je kijken, man, en pas maar op je borden. Ach, moet je ze horen, smerige woorden zijn bijna zo fel als het gebit in hun mond. Hun geelbruine tanden met roestige randen, die passen perfect bij de geur van... Moet je kijken, moet je horen, moet je kijken, moet je horen. Laat toch naar je kijken, man, en pas maar op je woorden. Het is niet te geloven, maar bij jullie boven is iemand al jaren op zoek naar verstand. Als domheid te koop, want je hebt er een hoofd, dan was je heel zeker. Rijkste van het land. Ben jij zo geboren of heeft men je kop op een varken gezet? Word jij daar niet gek van met jouw kilo spek? Dan zak jij met gemak door een dieper zo'n spet. Nu ga je het ver, man. Jij hebt geen respect, man. Wil dat je nu je excuses aanbiedt? Yo, kom op, dit kan je niet maken. Je kan niet dragen. En heb nog een plan, man. Geef je geen donder om iemand verdriet. Kan je niet maken. Dan maak je een stuk dat je van buiten ziet. Gebruik je geweld als je wedstrijden trekt. Zodat je respect, dan ben je pas een held. Zodat je respect, dan ben je pas een held. Moet je kijken, moet je horen. Laat toch naar je kijken, man. En pas maar op je woorden. Moet je kijken, moet je horen. Moet je kijken, moet je horen. Laat toch naar je kijken. Maar God, wat een helden beginnen met schelden en dan staat die janken, we gaan er vandoor. Maar God, wat een helden beginnen met schelden en dan staat die janken, we gaan er vandoor. Kijk eens af, Daaien. Giet je voorop. Aardig koppie, grote bek, dat is alles. Aardig koppie? Grote bek, ja. Ik word toch geen stiekem... Ach, ga toch weg, Willy. Maar wel een aardig koppie, toch? Klootom op. Wat een zeikert, hè, die vent. Een groot bek. Hou op, zwaar. Een goor, dikke lafbek. Lafbek? Nee, dat niet. Zeg, je lijkt het toch niet in de muren leggen door zo'n gluipend, hè? Ja, tuurlijk niet. Hoe kom je erbij? Mooi zo. Zeg, zou ze nu voor mij ook zijn, denk ik? Doe niet zo stoer. Nee, echt niet. Zou je dan niet... Jazeker, me doodlachen. Als rechtgeaarde stoere bakkersdochter, weet je 100% zeker dat je niet warm of koud wordt van zo'n Westfaalse Münsterse grootbek. En dat je hem nog liever met een van hun eigen kanonnen de eeuwigheid in schiet. En jij als trotse Westfaalse koksma weet dat je geen seconde wakker zal liggen van zo'n Groningse trut. En dan heb je nog liever dat buurmeisje van je in Münster, die je juist hoopte nooit weer te zien. Poef, moef in die hap! Maar, scheisse. Ja, op de terugweg naar het legerkamp kan je die Groningse meid maar niet uit je hoofd krijgen. Je hebt er de pest in dat je een klaar, wakkere koksmaat bent. De hele dag, de hele nacht. En je probeert vergeefs haar uit je hoofd te krijgen. Kijk nou die jongen, hij lijkt wel verdoofd. Hij loopt in de wolken, niet goed bij zijn hoofd. Verderop ligt een
trotse bakkersdochter wil roelen in haar bed. En ze probeert vergeefs zijn hoofd uit haar hoofd te krijgen. Ja, aanpappen, zei de bisschop al, hè? Inpomen die hap. Die Moffrikaanse bakjakker die heeft goed in de gaten dat die Hollandse meiden makkelijk plat gaan voor zo'n stoer ventje in een blitsuniform. Kom op, man. Zeg wel verliefd, dat kan de beste overkomen. Types als jouw soort wel, ja, maar daar win je de oorlog dus niet mee, hè? Het is wel lekker voor de dramatiek en zo. Tranen met Duitsen, dat denk ik wel. En pijnloos verdriet, onbereikbaar, heerlijk. Naar bed en ze kijkt door de ruit. Ze denkt aan die jongen, ze komt er niet uit. Ze drinkt een glas water en kijkt op de klok. En terug weer naar bed. Vredesnaam een vijand. Is dat iemand die alles op de kop zet? Iemand die je van binnenuit verovert, die zich nestelt in je hart? Je weet het niet. Je weet het niet. Hij gaat even naar buiten. Even onder de maan staan. Niemand je raakt.
absoluut niet. Ja, kom nou. We gaan toch niet een gezellig potje gaan snotten over vrijen met de vijand? Hé, het is oorlog. Weet je hoe we dat noemen? Collaboreren. Ja, moeilijk woord, ja. Hé, weet je wel dat daar een doodstraf op staat? Heel simpel. Het schavot. Kom eraf. Kom, laat die twee toch even, maar op dit moment ligt de bal bij Bomme Berend. En die Bomme Berend heeft er de pest in, gruwelijk de pest in. Ja, de loopgraven zijn alweer onder water. De kanonnen zijn kapot. De hulptroepen zijn volledig in de pan gehakt. En van het trotse leger van 24.000 mannen zijn er nog maar 12.000 van over. Door ziekte, gevangenneming, sneuvelen. En vaak omdat ze zo aan de diarree zijn dat ze geen knip voor de neus waard zijn. In het hoofdkantoor bij Duivendeurzen. Ja, daar staat Bomme Berend. Het haalt. Zijn beste officieren zeggen dat het beter is de boel te laten. En op dat moment ontsnapt hem een vloek die je niet 1, 2, 3 van de bisschop verwacht. Godverdomme! Oh jee. Terwijl de officieren weggaan, staat hij te mopperen. Hij schenkt zichzelf een beter snaps in. Hij gaat even naar buiten. Even onder de maan staan. En die maan, oh, die heeft zo zijn eigen gedachten. De hele nacht. En hij weet het niet. Hij staat op en besluit het kamp af te breken en weg te gaan. Het is 28 augustus 1672. En de Gouduwers staan het juichend aan te zien. Ja! Sodemieter, heb je ook nog eens een prachtige reden om in het glaasje te kijken, hè? Je leven!
Hier even! En je kunt de meiden ook nog even vrij los laten lopen. Dat is ook mooi meegenomen, hè? Niet iedereen die gaat weg. En niet iedereen die weggaat is de vijand. De trotse koksmaat heeft de Groningse bakkersdochter maar niet uit zijn hoofd gekregen. Ja, en hij heeft de stoute schoenen aangetrokken. Gewoon de stad in. Maar even kijken, even kijken. Ja, je weet maar nooit. Westfalen kan nog wel even wachten. Ach jongen, laat toch zitten, gast. Hé, ga toch terug naar huis. Ga terug naar die moetie. Dat wordt helemaal niks, man. Dag en nacht verschil. Hé, ik zeg niet dat jouw cultuur minder is, ventje. Hé, dat hoor je mij niet zeggen. Maar dat gaat gewoon niet samen. En dan moet je integreren, ja, integreren. Op cursus, je hebt gewoon je volks, moet je uit je kop kennen. En je moet mollebonen eten en mouw, stamppot mouw. Gaat vertellen! En waarachtig, tussen al die menigte mensen die staan te kijken hoe Bommenbeer het afdrijft, ziet hij de vrouw van zijn leven. Dat kan Zwaartje niks schelen. En Heinz is dolgelukkig. Ja, dat er tussen al die mensen. Ja, alleen Tammo, hè, die kan op dit moment nog eventjes goed met eten schoppen. Ja, Tammo Datema, bierbrouwerszoon. Zijn droom aan diggelen, alles naar de Filistijnen. En opgejut door zijn kameraden ziet hij geen andere mogelijkheid dan die Duitse Westfaal eventjes aan zijn mes te rijgen. Ja, Tammo, tuurlijk. Villen dan varken, eervraag. Hé, jij dat vecht niet? Nou, dat hij zeker ook niet. Die smerige man, die kloothommel. Die ellendige stiekemat. Hé, nu, jij loslaten, lamlul. Loslaten nooit meer. Move, hup, je laatste kans. Pasje, pak hem toch meteen. Ja, pak hem. Nu, je kameraden achterna. Ik blijf. Jongen, je ziet het toch? Geef je ze één vinger, pak ze je hele hand. Of erger nog, de hand van je moppie. Je moet nu echt als sodomieter oprotten. Waarom? En met je gore tengels van onze meiden afblijven. Jullie meiden? Hoezo jullie meiden? Wij zijn van niemand anders dan van onszelf, ventje. Hoe kun je nu met die mof aanvappen? Ben ik jouw verantwoording schuldig? Ja, zeker is je dat. Je had grootste plannen met haar. Kom op, man! Ja, kom op, man! Even een vraag, als vriend. Nou, vraag maar. Weet je het zeker met hem? Ze voelt het wel. En jij? Helemaal. Als je het maar niet in je hoofd laat, haast verdonderen, hè? Nooit. Maar Tammo! Tammo, jongen! Laat jezelf niet in de muren leggen! Je ziet toch dat die smerige mof alleen uit is op een kwikkie! Hé! Nee, jongen! Hé! Hey. Doe iets! Leg je er nou maar bij neer! Ja, Tammo die houdt gewoon de mes in zijn zak. Natuurlijk. Het is God. Wat? Het is hartstikke zuur. En het liefst zou hij al een gat in de deur willen trappen. Of een of andere slijmjurk eventjes voor de bek willen timmeren. Het zou opluchten. Ja, voor even. Ja, hij kan ook op avontuur. De wijde wereld in. Even de zinnen verzetten. Met de benen wagen. Geswinde pas vooruit. Jongen, er longt iets verder. En jij daar? Ik? Jij. Nou, jij hebt het klaargekomen, hè? Wat is daarmee? Maak ze daar een lekker biertje. Een lekker biertje? Man, Westfalen bier. Een grote drank. En al heel gebrouwen. Door vrouwen. Wel, dat is wel. Ja, echt. Alleen daarom ben ik blij dat het aftaaien. Ik zou bijna jaloers worden. Anders kom mee, proeven. Naar Westfalen? Niet. Toch niks meer te zoeken. Ben je met een vijand? Vijand? Vijand, dat is gek, maar wij zijn ook maar. En die raven houdt voor jullie. Is dat soms ook een Groninger? Nee. Nee, eigenlijk ook een poep. Nou dan, wie komt? Ja, het avontuur nog. En daar gaat hij. Daar gaat hij. Hup de wijde wereld in. Hè? Op zoek naar het Westfaalse bier. En misschien is daar wel wat te doen. Misschien iets van een uniform, de liefde, het grote geluk. Niemand die meer vecht en niemand die meer schiet. Niemand die meer vecht, niemand die meer schiet. Niemand...
niemand die meer vecht en niemand die meer schiet. Bommenberens leger blijft verslagen af. Niemand die meer vecht en niemand die meer schiet. Alle stadjes zijn van burgerlijst af. Niemand die meer vecht en niemand die meer schiet. Dankzij Abe Hout en onze grote giet. Iedereen vindt feest en ieder zingt een lied. Niemand die meer vecht en niemand die meer schiet. Iedereen vindt feest en ieder zingt een lied. Het is feest, feest, feest. Al staat het ons nog helder voor de geest. Dit mag je niet vergeten, laat iedereen maar weten. De bommenberend hier vroeger is geweest. Had het nou niet? Niemand die perfect en niet. Een keertje maar. Een keer slecht kunnen aflopen.